Yeah. Deze pokoe is voor, ik zou niet zeggen die speciale. Maar luister. Het was een heel mooie tijd met een heel mooie meid. Ik zei tegen mezelf, we zijn echt voorbereid. Want jij was zo lief voor me, ik was zo lief voor je. Mijn vrienden lachten me uit, maar ik wilde niets horen. Ze zeiden vaak van, en waarom ben je zo serieus? Je bent nog jong kerel, geniet van je jeugd. Maar ik wilde trouw zijn, alleen van jou zijn. Je weet de juiste man voor de juiste vrouw zijn. En weet je nog, toen je ziek was, toen je niets had, omdat je griep had. Vrije tijd was toen iets dat ik niet had, maar voor jou zei ik alles af, omdat ik je lief had. Look you down, you make you mati kori pupori samanga I ben tai, ma omen trong. Mi ben sorry, ben tekele klaftori, we know you kawaii. Look you down, you make you mati kori pupori samanga you ben tai, ma omen trong. Mi ben sorry, ben tekele klaftori, we know you kawaii. Ik dacht, meisjes playen is niet goed voor me, want ik heb een vriendin en ze is meer dan goed voor me. Ik raak steeds weer verliefd als ik zie wat ze doet voor me. Ik ben als een enkel, zij is als een voet voor me. Ja, dat was je allemaal voor mij, maar zo te zien was het een fase en die fase is voorbij. Want je belde me en zei, en ik ben niet meer blij. Ik voel me te gevangen, laat me los, laat me vrij. En me no one for you go lay, want voor jou staan ze in de rij. Zoek niet naar één als mij, ook ik je lobby 4 play. Anana staat je bij, maar ik moet gaan. Dat is vast de beste keus voor ons allebei. Look you down, you make you mati kori pupori samanga you ben tai, ma omen trong. Mi ben sorry, ben tekele klaftori, we know you kawaii. Look you down, you make you mati kori pupori samanga you ben tai, ma omen trong. Mi ben sorry, ben tekele klaftori, we know you kawaii. Zon na, maan, traan na traan. Het doet nog steeds pijn, want ik heb niets gedaan. En je weet niet hoe het voelt om je daarna te zien. Met een goede mattie van me, boem intiem. Het waren 4 jaar en 41 dagen, dus zit ik nu met 1507 vragen. Ik blijf de liefde haten, en die you bron kon je vliegertje niet meer opgaan. Je liet mijn hart vallen, maar de boy moest opstaan. Mina one boy, die ananas satan bless. Deze keer kreeg ik kracht en verlossing van die stress. En nu wens ik je alle succes. Die relatie heeft me goed gedaan, het was meer dan een les. Look you down, you make you mati kori pupori samanga you ben tai, ma omen trong. Mi ben sorry, my tekele klaftori, we know you kawaii. Look you down, you make you mati kori pupori samanga you ben tai, ma omen trong. Mi ben sorry, my tekele klaftori, we know you kawaii. Yeah, zie deze pokoe. Yeah. Als ze overstapt van een jongen naar een man. Na deze ben ik echt klaar met je. Of zo. Yeah. Sugar on the beats. En Donafi, gevoel creëert hitpotentie, brada. Geloof me. Juist. Brothers, ik sabi. Uno shito je zie helemaal. Ik sabi. If you verstaan, je recognize dat je viert dat ik de 2 man. En 3 man zijn in combinatie. In een pokolet. De waferi sowieso, de waferi. Misschien waf de man dat hinderlijk gewoon sowieso. Na zaak aan mij. Dat na sowieso misschien dat na zaak aan mij doen. Mi wan bar pullen in een olo. Juist, we bara hier en oti. Asana welkom en voor in berika taki abu dure na kondre. Dus we gaan bij oever, we gaan bij zit sani. Maar nou de altijd. Dus hoe zit sani, Mija? Ja, hoe je van je vader toch. En voor mag ik je veel welkom hier in de studio. Ja man, dankjewel. Sowieso een aparte shout-out naar Raso en Radio Brothers. Radio Brothers. Yes, en ik tax Video Brothers. En bovenal brieven. Ik wil je alvast hartelijk bedanken en je hebt een mooie dame naast je zitten, Miss Kitty. Welkom. Dankjewel.
En bedankt dat je even tijd hebt vrijgemaakt voor in de studio even doen naar de Radio Brothers even. Als eerste wat ik je ga vragen, hoe is het met jou? Nou, met mij gaat het goed. Je weet, ik zeg altijd, wie geen moeite maakt, die mag niet klagen. En met mij kan moeite dus. Ben ik crew toe, alasan go van amgo. En dat in alibi, je mag forcer next, je mag fit naar alibi, en dan no me no sap no alibi, maar sa fit naar alibi, dat we na fiti. Klopt. Ja man, dus ik ga gewoon mee met wat het leven geeft. Mooi Tori. Als eerste, of als tweede vraag wat ik jou wilde stellen, is dat ik moet als eerste zeggen eigenlijk af en kon contact naar je pokoe. Vanwege dat Chimberana nu. En mijn broertje belde me, ik was toevallig bij mijn moeder daar met een kampioen, maar van ja, pokoe daar een blikje en voor. En voor hem aarka pokoe, maar dan was ik halverwege. Toch? En daar is het je zo, dus maar dat ik soms maar vind dat meer kost ding, maar dat zo niet dan. Maar is het ik begin alleen dat niet man. Ik zag een geluid, ik take mijn telefoon, ik begin bel, meer hallo naar tralen, ik dacht, hey Denise, vakka. Ik doe niet. Ik zat er aan dat. Want dan, je kiest een soort power omdat ik man. Ik hou ervan wanneer ik verhalen hoor, ik hoor het leven wanneer teksten worden geschreven, waar je je in kan voelen en denken en wat op dat moment gebeurt. En waar haal jij bijvoorbeeld, behalve het dagelijks leven, hoe kom jij tot jouw movement om zulke soort lyrics te schrijven? In de meeste gevallen water. Raar maar water gewoon in de badkamer, in de keuken. Maakt niet uit de recreatie, want als ik bezig ben met water heb ik die dingen sowieso. Of er moet een bepaalde druk op me gelegd worden. Laat zeggen, mijn mama altijd niet op mijn lyric klaar. Voor elkaar en vergaan naar de studio, ja man, ga lyric, zit ik bad. Next, dan zit ik. Maar dan kom je daar aan, je komt in de studio aan en dan moet je uiteindelijk bewijzen wat je hebt neergepend. Dus dan me creëer, dit aan ter plekke gewoon. Ja, maar me creëer, dit aan ter plekke gewoon. En ik praat ook veel. Ik praat veel, ik lees. En dat is eigenlijk het geheim achter de meeste van mijn lyrics. Je moet gewoon genoeg lezen, want als je praat moet je weten waarover je praat op de eerste plaats. Als je weet waarover je praat moet je genoeg lezen. Absoluut. Want zo'n comité ook, toen hij eerst rest aan die actie nodig die wij hebben voor Koina Show. Heb ik in de Mesquite in een mooie show van haar gezien op de Kwakkoeveld. En er waren mooie discussies en mooie gesprekken aan de gang. Toen gesprek samen met Biggies, maar op de goede. Misschien aan het dak schreek hij, maar om een hele kleine vergelijking te maken, laatst op FB, dan is hij wel groep. En bijna min elkaar gewoon eigenlijk wel naar radio de en de mijn plei die chimingere. En hoe het eraan toe gaat, vond ik gewoon hartverscheurend. En op een gegeven moment tekst ik op de FB, dit kan niet. En mijn reden daarachter was, als jij acteur bent, entertainer, sport, atleet, ben jij absoluut Mesquite het voorbeeldfiguur. Eigenlijk hoef je hoeft niet eens al die takken aan te halen. Je kan gewoon simpel zeggen dat als kinderen naar je opkijken, absoluut. Je sowieso absoluut. Positief op. Maar waarom ik al die takken opnoem, is omdat ik vind dat als jij een van die dingen dat bent, artiest enzovoort, heb jij toch een paar stappen voor. Maakt niet uit, je kan ook gewoon een directeur zijn van een bepaald bedrijf. Ja. En er zijn een heleboel kinderen die naar je opkijken. Dan. Met je eens. Maar als publiekelijk persoon is die lading toch even wat zwaarder, vind ik persoonlijk hoor. Snap je wat ik bedoel? Omdat de media creëert ook een bepaalde hype en mensen volgen toch voornamelijk wat er in de media gebeurt. Dus als je een positie bekleedt die de media domineert, vind ik dat je dat gewicht extra met je meedraagt. En men ging met mij in discussie. Zeg ja. Over welke groep gaat het? Live naar Radio Brothers, weet dat gewoon kring van Santé. We hadden het over Damaru. Ik ben zelf van Damaru geschrokken. Ik had niet verwacht al de dingen die hij met zijn live bent. Wat hij allemaal, ja inderdaad, wat hij allemaal heeft neergezet qua werk, ook hier in Nederland. Had ik niet verwacht dat hij voor zo'n grootschalige groep van kinderen van 5, geloof ik, tot een jaar of 19. En Sambip Sadra en 19, hè? Niet 19. Nee. 9 en 10 praten. Oké. Weet je, en ik zag
one-man dingen gebeuren. Big up one-man, de man creëren een systeem. Ik heb het verleden ook al gezegd naar de MAAB. Maar als ik zulke jonge kinderen en mensen nog met mij in discussie durven te gaan zeggen, het zijn die ouders, dan zeg ik wacht even. Die ouders huren jou in, die betalen jou. En jij hebt een bepaalde voorbeeld die jij al uitstraalt. Toch vind ik dat het twee kanten op gaat hoor. Want ik heb dit ook een aantal keren behandeld in mijn eigen show. En dan gaat de vraag nog verder van voor wie huren die ouders die band werkelijk in? Want als je bij wijze van spreken, je hebt One Man nu genoemd. Als je al bewust bent van de liederen die One Man speelt, zal je dan een One Man inhuren voor je kind? Of huur je One Man dan in voor jezelf? Ja, maar dan moet je voor jezelf. Het is niet dat ik met je in discussie ga, want Nee, ik sta er 100% absoluut. achter. Ik vind dat het gewoon morserij is. Maar Bij mij gaat het erom, op het moment dat iemand met mij in discussie gaat van het is de ouders, maar de schuld van de ouders. Ik vind dat prima. het is een combinatie van. Ik vind het prima. Alleen ik zeg dit. Jij die al een bepaalde voorbeeldfunctie hebt neergezet, dan vind ik het heel simpel dat jij zo'n plei gewoon niet aanneemt. Want jij informeert. Of aanpast. Of dat. Of aanpast. Je kan het aannemen. Maar dan ga je kinderen niet te spelen, ja. Je hoeft je geld ook niet mis te Maar jij lopen. weet al wat jij daar komt doen. Heel simpel. Jij weet van tevoren, een artiest weet al precies dat Dit pakketje is niet voor mij weggelegd. if Radio Brothers kan en voorkomt, maar zat precies, kiezen aan mijn pot aan mijn schrap. Dat weet hij. En daarom vind ik het niet gaan gewoon. Maar het gebeurt. Dus daarom vroeg ik aan jou van hoe zie jij er tegenop? Want jij komt ook veel van die dingen tegen en jij bent ook een heel bekend persoon in Suriname op het moment. Heel veel kinderen kijken ook naar hem. En heel veel kinderen en heel veel jeugd staat achter jou. Hoe probeer jij het over te brengen aan jouw jeugd? Kijk, weet je wat het ding van mij is? Voordat ik start met de optreden, peil ik altijd. Zelf, dat is het Ja, man, beste. ik peil de sterkte van het publiek, sowieso. En als het gaat om een publiek waarbij ik bepaalde teksten mag gebruiken, nou dan gebruik ik het gewoon, want ieder heeft wat nodig. Ik ga niet lief komen staan praten of lief komen performen wanneer ik bezig ben met mensen van de straat. Ja, absoluut. Maar je weet, als er kinderen bij zijn, dan moet je sowieso rekening houden ermee. Ook als staan er 10.000 mannen van de straat daar, als er één kind ertussen staat, ga je het sowieso moeten aanpassen, omdat die boodschap begint bij één persoon. Ja, precies. Snap je? En men gaat een kind eerder geloven dan een volwassen persoon. Absoluut. Dus als je iets geeft en er zijn kinderen bij, hou ook gewoon rekening. Dat doe ik tenminste. En daarom ben ik zo even van je geschrokken, die zondag dat ik bij Miss Kitty's talkshow was. De manier hoe jij bepaalde, sorry. Geschrokken? Ik ben benieuwd wat er nu gaat komen toch? Ja, niet van jou, maar van Everson. Ja, nee, ik ben benieuwd. Op de manier hoe hij bepaalde antwoorden gaf en bepaalde vragen die er werd gesteld. Maar dan ineens kies me zeggen dat, if me doe me informatie doen. Ben jij van beroep of in opleiding brandweerman? Ik Klopt. ben al 3 jaar in vaste dienst bij de brandweer. Bij de brandweer in Suriname. Zie je, en dat zijn nou juist die mooie voorbeelden waar ik het over heb naar onze jeugd toe. Want was Masana Sabi, en doe gewoon een clip voor je en daar ben je in bari en dan verkiet want dan moet ik dat zaten abi en zo. En dan moet ik dat even van maar nou weet man waarvan jouw werkelijke en in jouw normale leven ben je gewoon brandweerman. Weet je? Nou, maar toen was ik nog geen brandweerman. Nee, maar dat van even aan te geven. Ja toch, van dat van dat Satan Abiwan zo'n gedoe, dat van die tekst, Ja. dus dat deel van die tekst Ja. was eigenlijk ook een soort van een mind game. Ja. Snap je? Ik wilde peilen hoe goed men kan luisteren Ja. en wat men eigenlijk haalt uit een Uit, bepaalde ja, tekst. tekst. Want om een man die bar dat ja, vijf kasing dat je na asom voor Satan. Ja, Dat precies. je met zende man dat go arki ete wale. Ja, precies. Ja. Dan kom je met de correcte vraag Ja, stellen. natuurlijk. Is dat niet toch? En ik heb het in meerdere teksten gedaan, maar mijn oma takje, want dat is mijn tak nodig om hem ook vestig de aandacht te kwam. Is dat niet toch? Ja. En ik heb ook begrepen dat, als ik het daarover mag hebben, jouw vader ook de begeleiding op Hij is de manager. de manager hè, van Naxkawina Loco. Ja. En ik heb je een keer gezien in een show in Suriname. Heb ik via internet gekeken, Tapa Bankstel. Ja. En toen heb ik jou horen zeggen, rustig aan, want kan die horen als Kashimi horen om mij komen. Ja, ik ben nu lid van die formatie. Ja. Ja man.
Oké, mooi Tori, dus we kunnen in de toekomst wel wat verwachten van Enver. Ja, niet in de nabije toekomst. We zijn naar de studio in geweest. En wat het product was ik. Op die vorige CD ben ik ook even te horen. Dat ben ik ook even. Maar op die komende CD vanaf Kalina Lokoye, Remy General. Omdat zij daar enthousiasme ook toe. Mina nga barang mi review na Pokémon review. Dus op die station mi chatori mi bella maar sei kan je kan weer op one. Je plein nog. No, mi begin. Ik ben al bijna 20 jaar lid van de organisatie NAC zelf. Eigenlijk sinds Chimantel Kupela Sabi. Ja. Met pa beserepi mi chago mi ma de beserepi mi chago in de organisatie sabi. En dan je shibo bepaalde san. En het is zo'n san mooi na je idee want doe bepaalde san. Je weet toch? Dus dat is zo, want de organisatie van mij meer dan 15 afdelingen en ik ben lid van meer dan 10 van die afdelingen. Ik als je lid kwam ook mina wap de chi ogri boy fa oso. Ja, klopt. Dan mi mag dwars in om mijn camera. In de camera pem no man go na de camera in sami no man doe bepaalde san eten bijvoorbeeld steak krosi, tai anisa na de zo. Dat laat ik over aan die mensen die daarvoor geschapen zijn. Is dat niet toch? Maar unafskrek je fuji met Taiwan Anissa Walis. Ja. Is dat niet toch? Maar daar kan je sowieso heel wat leren. En bij mij begon het gewoon met de Winty. Het is ook mijn geloof. Winty is ook mijn geloof. En ik had dat afas van mij etja misref na lek van de bigis maar eleer metja misref. Dat maakt me net doen san zo maar. Omdat er zijn heel veel ogen op me gericht. Is dat bij? Eigenlijk hebben ze me gemaakt van een. Ik was een domme jongen, ik ben een domme jongen geweest, want mijn op Playkrimang in het verleden heb ik heel wat ruige teksten opgenomen. In 2005, 2006. Maar dan de Sam Biggies Madis, no last baby in me en is mijn vorm. Ze hebben me gevormd van die ene kleine domme jongen naar die knappe jongen. Mooi Tori, bless je voor dat. Ja man, sowieso. En samenwerkingen, want ik zie dat je heel veel mooie samenwerkingen hebt. Een van de hoofd die bij mij sowieso Aladdin kan draaien en Aladdin opnieuw Timmy Ratex voor Abigin Komita en na Plaka Buba. Weet je, en Groskin hoor. dat is, daarom zeg ik, daarom vroeg ik je net ook van, ik vroeg je het op een andere manier, je zegt tegen me water, maar dan ga ik het je toch weer vragen, waar halen jullie die mentale gestoordheid vandaan? Dan zeg ik weer water. Voor creëren. Want Adi dat, papa heeft me naar de studio gevraagd. Hoe is het met het trouwens? Ze maakt het goed. Gisteren was ik even bij de oefening. Was de zaterdag ook op. Papa Kolonel en ik. In club 145 voor in Passion. Voormalig Passion. Dus dat we dat bij F1 Boro Koluku dat ik even papa botak we Koluku van de dilewasi. Ja maar dat. Ja dus ze heeft me opgebeld. Want Mino zag ze naar voor papa maar papa kan me basha. En bel me tak basha pide me zo en tak me dat of zo tak me op een bit van hoe die jongen maar you playing game. Dus en tak van zo playing game. I drong in play. Dus dan ik maak wel afspraak naar de biggies met Nax. Hoe ik den drong zijn naar de studio geweest. Maar voor Shifa de San Ewaka, want ik no go rap in Apoku. Nee. Is dat bij? Ik go play a drong one. Klopt. Papa, take me hoe go studio, ik play a beat mooi à la San. Maar ik ben op Apoku. Maar ik ben ik dat in een kon doen maar dan maar sabem ko rap papis. Papa be bella man. Maar no sap if a man be ja of if a man telefoon be broko maar papa no be man bereiken en op chief me fuga snel. Ja. Dus daar heb ik die fuga af en dat a man no man kom. Basha da you pot one san. Is dat toch? Dan mi ben a ukufu a studio dan kan be de da pa bakasi. Dan mis don da me play mi op a kan da me play na watra if me play na watra mis don. Go in a boot van een chin sa mi tak no anobu mi go adoro bakaram don bakana karam so me play na watra. Adim gua insi mis do ifa dam arkama boom dami tak ayuka fangaram fanga pieces mi poti. Want mi otegi na lek van apoko dus mi yera poko fosi mi sha clip. En a gave voor a clip nadat aan mij dus als zou je je geschiedenis bijna niet eens kennen, ja. A gave voor a clip na aan mij chari. Zeker. Dat me kubekara poko, du beko introduceren mu bekara poko dat a eerste bladzijde voor a boeku. En uno leer dan mi otegi. En er zijn nog heel veel mensen. Dus nou de na tu pagina ba a boeku unak op ota pa boeku want a eerste aan bij de
tabla kabuba atwi do ambe de no kar minengre. Oké. Hunter. Ja, ik ben er even stil van mensen, jullie horen het en voor Ja, man. studio bij de Radio Brothers. Zijn er in de toekomst nog mooie samenwerkingen wat je al mag verklappen? Een beetje? Nou, ik plan zo nooit. Isabi, mi na winti me mek chami. Ja. En na winti mi tanga no anon chami ko wai verkeer. Oké, Sabi to. Na asem winti sa chami sa wai mi chago mek na onderschat mi na asem winti sa wai mi chago fast na Suri All Stars mek ko me na ngadema. Na asem winti sa wai mi chakon ja ko dua kankaman party. En na asem winti wai mi gwa kufu manga o kamiti fu mi bekas don dat. Mika miki waika ergens. Ja man. Mika poko na gamanda to. Ergens toch? Mi mit na ama studio ama bete mi taku bem duansan. Ma de mat furo muto. Ama te gi miti de taku duansan da ma sap tak tamara mo gwe. Ma ik say abe tak if am sa opsa mi ne fit na nga next. Ja man, wonder. Dan moet actie was aan je hebben, want je hebt meer leren met een boem aan je dat ik zoals alles aan zijn je uit spirit komt naar water. Het jaar en wakagio. Maar op zich zei je boem samenwerking naar mijn bigi brada pullen. Na kom op water, want dat klinkt zo. No man, abe de trubu watra. De man be kwasrana. De man kwasrana ko do een tour. Ik zat toevallig in de studio na mi Chinefo. Pullen is speedbrood van mijn broertje. Ja, want ik heb mijn informatie mij laten inspelen dat jullie buurjongens waren. Ja. En zijn moeder is mijn broertje speechen. Dus mi grokong e karama ma tante Shirley. Sabi toch? Dag tante Shirley. Ja toch tante Shirley. Ja mama, zet na tante. Tante Gisela, isabi. Je de lekba? Im sabi na Ja man. Tant mi no corriere, no da mamma wit mi e mi le ding mi ma wit pa. Pas ube da puzrep altijd. Je beri kata ik zat in de studio. Want ik heb een soort studio toe, juist records. Dus dat ik best doen, dat ik aan mijn chine voor me. Ik ben zingen een soort sana, ik ben een kawina poku. En ik ben dat ik een kawina bigi, want ik ben kiezen een simpel, want ik kawina simpels voor Nino. Dan ik ben dat ik een kawina, ja man Nino bits. Maar dan maakt Kuruto, en ik gis mami sanere. Ik gis mami sanere broertje, maar ik ben gewoon. En dan dadelijk, ik kon ik concurrent in de dat klas maar ik kopie de Yunani nog. No, ik gis mami sani. Hij is goed. Dus dan, Amad bless me naar de sample, want ik wilde ook altijd zelf mijn Kawina beats doen. Dus dat die niet chine voor ik zing als aan go Congo, dan pe Amad dat Guillaume ken kapoku fiere, mi no mama 5 jaar. Maar dat no fight no kinky dis mi tak comes do if dat mo make one loop, dat me make a loop, dan make ama singi, dan make ama arki, mi pota koro ama arki, ama tak dis buyu mo. Dan ma singi, ma sing one piece, dan pot one red piece, dat abok ba. Maar dan net op het moment sa u de bisa dat pele eberan, te pele tak u de bisa dan een song. Boro kom. Dat pele haar kon dat pe. Pele haar kon dat pe dat u fasan direct. Mi cara beat go zitten aan mi no ma play orgu bako de soort san mi no kon ete. Is dat beter? Dus dan mi cara ngi wan maaf mi sugar. Dat sugar zit de rest. Het heeft 2 jaar geduurd. Is dat beter? Ben op bar mi doet dat boy man. Is mi ja lek grappen maar kare bro. Hij wat ola me promise de massa neko het heeft 2 jaar geduurd. Is dat beter? Trauma computer be ko crash. Dis dat die dan data bem ko suku baka hi he. Ja. Mi te amanta ku ja win san crash. Wie sans lassie, mek sans crash, suku sans lassie, dat je klaar san wat voor mek pullen zien opnieuw, dat pullen no ja, ou de ete 3 jaar, want dadelijk dat de pullen basini dat mi no man pot poro kan de map grip mi hies, dan gio no man kon wat vlug vertraag, want als je no bij ma free no de la zwemles. Dus je denk je alles aan. Ja man, dus dat, ama doe moeite, ama suku alla de sandim, ama suku alla de santang ala suku di ama belmita. Hey, pide, so ama tak mi da oso. Ay ma sangi, mi aksama omeni. Era ma sot omeni kwa mi dam go. Dan ma mek mi arkenam te ama ay. Dan pengen gi pula. Dan dis op zijn beurt bigi prata poku ja goro mi op mi beurt bigi prata poku nasranang mi bonkaman tapa net. So isi apoku bigi bos we zouden ook een clip doen. Maar pula was er maar kort.
Dat was de tweede keer of de derde keer, zei je dat? Ja, klopt. Amano be jalanga. Dus dan, ano be ma zit. En ate aan mi be die Europa pas toe. Mi be die vaste die pas. Dus dan, uno kisate echt fusu akle. Maar, if am konga opon. If creëer een moro van je sana, van je sana creëer van een Watra. Ja man, troebu watra. Mooi Tori. Ik zie dat we bijna al bij het einde zijn. En ik wil je hartstikke bedanken voor je brada voor steun de bradas. Radio Brothers ja in Aulo. Ja man. Blessings even kooi ik weet de pullen. Wat we doen zaak. Want die belooft niet dat je kan ons aan in de studio. Look at that. Ik ben ik taki no de met een afronde van film. Een film ik ga door Trawiki. Maar ik ga je zeggen en dat film ba. Mina mijn brada ook is VIP. Ja, maar ik ben ik een première op zak batok. Maar op kino met jara schrijf ze even komen. En dan hij zit. Maar nieuwe lijn. En ik ben ik een enverdina kon dus sankan geboren kon zo maar ba. Trawiki me gwe kalewiki sa film toe. Sowieso. Je naar binnen kan, is dat weer. Oké, mooi toen. Miss Kitty. Yes. Schoonheid. Ik hoor dat jij in deze zaterdagen ook weer even bij de Razo bij de dames. Ja, klopt. Ik ben zojuist uitgenodigd om zaterdag ook hier naartoe te komen. Dus zaterdag ben ik er. Oké, dat we tak billen tolly punta tori aan de Ik weet niet of we het daarover gaan hebben. Ja, maar natuurlijk. Hey, mi lop raso hoor. Maar ik wil wel nog even wat zeggen, want en gaat het over de tweede bladzijde van de nummers die hij heeft uitgebracht, toch? En de titel van je tweede nummer is Lokale Meningen. Wat mij opviel, ik heb het gehoord, dus ik ga het ook zeggen, is dat je het woord wel gebruikt. Ikzelf. Nigger en niggers. Ik ga erop letten. Ik ga er zeker op letten. Kijk, ik heb het. Net als hoe die voorbeeldfiguren voor de jongeren zijn wij ook de voorbeeldfiguren voor iedereen. Dat is absoluut zo. Ik zie dat het nu een hype begint te worden. Want ik heb ook Black Harmony daarover gesproken. Die hopelijk binnenkort in de studio mag hebben. Die hebben ook een logo ontworpen. Ja. En ik moet wel heel eerlijk zeggen, ik heb toch nog wel een paar vaste mensen waar wij onderling, Wekarusrif, Blaka, Ningre, Nangadewanati. Maar bij deze beloof ik jullie dat ik erop ga. Ik ga op je letten, hè? Dus ik ga nu opletten, hè? Ik ga zeker, dus als je hoort B, dan weet je dat ik niet het woord Blaka of N ga gebruiken meer. Blaka is geen probleem, ik bedoel. En wat is het verschil heel kort daartussen tussen Blaka en Ningre? Ningre is dus opgedragen uit een tijd waar we niet aan terug willen denken. Ja, aan een tijd die we sowieso niet mogen vergeten. Zeker. En Blaka naar ook kleur gewoon. Blaka Boela. Absoluut hoor. Ja maar 100%. Duidelijke taal. We hier in de Radio Brothers, hier in Onode. Stanga Black, nu denk ik dat jullie we sluiten af, mooi netjes. Nogmaals, ik wil jullie hartelijk bedanken en ik weet dat je ook weinig tijd hebt, maar hartstikke druk. Volgens deze makos me bakadi. Dadelijk ritak ja no beda man. Weet na India. Chemia no low boy me on kankamang. Fireman so that do it abaye. When you went out, come back to your country and say I love Suriname. Na underscat me, because me fire let me jou ma holy me. En we hier tot dat naar live naar Radio Brothers. En voor ga je toch vragen als je weer in Nederland bent en je hebt tijd. Kom langs. Ja, dat nummer. Ik ga je bellen. Ja. We hebben een beller. We hebben bellen. Kijken of het Radio Brothers. Op de valreep. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik wil alle heren daar succes wensen en ik ben blij om te horen. Dank u wel mevrouw. En ik heb ook nog een vraag. Opa dame op zien. Wat zegt u mevrouw? Nog een keer? Heeft u het nummer van Popper? Zo. Oh. Zo. Maar Link op. Jullie wil ik ook hebben, maar nog niet. Eerst die van Popper. Eerst die van Popper. Ik denk dat Elver antwoord daarop zou kunnen. Ze heeft het telefoonnummer op Facebook geplaatst. Dus ik wil niet de reden zijn waar de reden die ervoor gaat zorgen dat heel de wereld er gaat bellen. Want papa is papa. Ik denk aan dat geeft u maar die nummer toch? Wat zegt u?
Mevrouw, Die mevrouw kan naar Facebook gaan. mevrouw, kan u inderdaad jouw zakken een beetje alstublieft? Heel goed. Maar ik kan toch uit de uitzending gaan, maar even eruit halen. Ja, maar wat dat ding is dat wij dat nummer niet hier hebben. Ze heeft het op Facebook geplaatst. Ik zag het toevallig vanmorgen. Dus ik kan er op Facebook opzoeken. hè? Sowieso, de nummer staat gewoon op de prikbord. Hallo? Ja, ja. Ja? Dus als u nou naar Poppen gaat op Facebook, dan staat alle informatie daar. De telefoonnummer, de adres, alles staat daar. U gaat er vinden, ze heeft een hele lieve naam. Simonia Daarson. Ze heet Monica daar. Nee, Simonia. Simonia. Monia daar. Ja, hè. Even noteren. Ja, een hele lieve naam. Ja. Bajana Radio Brothers, ja. Bajana Salepsa. Mevrouw, mogen we u hartelijk bedanken voor het bellen. Oké. Dank u wel hoor. Is goed, mevrouw. Zo, maar dan mis je dat papa. Abif komt. Nou, maar wie de voorzitter, want dat is wij galama. Zweet. Dit allemaal bellen. We kunnen Nou, de laatste dan hoor. Ja, absoluut. Radio Brothers. Hallo? Hey, Kundu! Kundu. Hey, my brother. Hey, van wakker Kundu. Ja, maar hey, wakker Kundu. Wat even. Wat kan je, jongen? Jij gaat ook naar Bola. Hey, Kundu, we hebben niet lang in de We hebben niet lang Kundu, man. Hallo, ai. Hey, my brother, hoe kan het met jullie? Ja, dat is goed. Rustig, man. Met de radio de hele tijd, ik word aan het bellen en ik kan niet zelf de call maken. Zo, big op Effe, ik weet niet wie is Effe. Hey, rustig. Kundu, rustigheid. Enver, Kundu. Nee, Kundu mag het op zijn Kunduïstische manier doen. NV. Enver. Ja, oké, is goed. Maar ja, ik hoor ook mijn vriend Phil, hij was ook daar, weet je, Baxi. Ja, hij was hier. Hij was hier, ja. Ik was laatst tegen, ik heb die man gezien. Hij roept mij Kundu. Die man kan met kande daar, man. Mensen weten, ik was nog de weet je, maar zij kennen niet als Kundu. Ik kan niet zeggen Kundu, man. Nee, kan niet. Nee, Kundu is voor Radio Brothers. Maar ja, ik pak net sneller bij jullie. Ik denk aan jullie, weet je, ik denk dat weet je, big up jullie brothers of wat dan ook, brothers. Thank you. We houden ook van jou, Kundu, je weet het. Hey, Kundu. Ik luister naar jullie en ook Esther, ik heb gehoord, die man zingt net. Ja. Laat die man weer zingen, man. Hey, mia no lo boy, mia wa kankamang. Ken je? Kanka, Die komt Kundu. Squad! Radio, ik was nog daar. Ja. Oké dan. Kanka. Jullie volgende week of zo. Oké. Hey, Kundu. Hey, Charlie gaat je slopen, heb ik gehoord, man. Je hebt Choller boos gemaakt vorige week. Ik hoor, je hebt hem een klap gegeven en zo. Chole weet je, Chole is mijn vriend. Chole weet van. Maar waarom heb je hem geklapt? Omdat die man doet stoel, man. Die man praat over papieren op, ik heb papieren heel graag. Ik zeg die man, je vraagt heel veel, man. Hé, maar jullie zijn twee broeders, man. Jullie moeten niet vechten, man. Kundu. Nee, man. Ik moet die man op de plaats zetten. Oké, Kundu. Mogen we je bedanken voor het bellen, broer? Ik ben gewoon Nederlander. Net als jullie. Oké, dan moet het. Mogen we je bedanken voor het bellen, Kundu? Bel je volgende week weer? Ja, man. Ik altijd bellen. Als ik niet bellen, ik luister. Oké, goed zo. Mooi toren. Oké, I love you, hè. I love you too, hè. Heel lang, hè. I love you, hè. 100. Later. Yo. Zo, dames en heren, dit was Radio Brothers voor de dinsdag. En nogmaals, Miss Kitty. Thank you. En voor Ja, man. Dankjewel voor het uitnodigen. CKF, Crown Family. In de building. Tot volgende week. Yo. Wensi, okiri, ana kloru babu baita. Hallo. Bikaso buba kloru green, mateko luku dendu. Lesi kiri moro de. No kari ni de. No kari ni Mag ik even aan de Wensi, okiri, ana kloru babu baitaki.
Bikason buba kloru kring. Matei go luku den du. Neti krimoro deng. No karmi nengre moro. No karmi nengre. One wina blaka man. De wani wasi we de. Ma wina blaka man. We sabi pe u como po. True traffic and blaka. Opo mi blaka buba. No karmi nengre. One wina blaka man. De wani wasi we de. Ma wina blaka man. We sabi pe u como po. True traffic and blaka. Opo mi blaka buba. No karmi nengre moro nengre contre ne boska. Oktu mi kontra bi wan elective de we di man. Bikan Africa. Wan loru tu gro como po. Na Africa mi foste bigis ma como po. Ma ondro pasi na nengre den karmi bigis. Ma ondro pasi de kisi fo fe no di be pasa. Luku nyunko lungra we koi mi dretereti. Deko begi mi fu mi jari tu kwareti. Bika de wani takireti musfuseti. Begi nyunko nuko ngempa yu fo sipai. Begi nyunko nuko ngempa yu fo sipai. Taki nyunko nuko nte begi no dry. Wani taki moro mamo kota torija. No karwi nengre. Wan wina blaka man. De wani wasi we de. Ma wina blaka man. We sabi pe u como po. True traffic and blaka. Opo mi blaka buba. No karwi nengre. Wan wina blaka man. De wani wasi we de. Ma wina blaka man. We sabi pe u como po. True traffic and blaka. Opo mi blaka buba. No karmi nengre. Mina blaka picking. Desrafu fosilip ma bakalek de baka picking. Gimi den yama pina. Gimi den kisi soro. Mi chara nefu blaka man. No karmi nengre moro. No karmi nengre moro. Yobo karwi nengre kaba. Fui broko saka. De pot wi broko show de heavy kiwi broko baka. Uno ba pleti flaki. Fudi wi buba blaka. Ete wi baka kraka. No karmi nengre. Bikam no lo bakari. Anefu nengre di ye kim apomen hebe chari. Wa nengre na wa blaka man de frey apiti. Wa blaka man de longwa keki fu afrontu winti. No karmi nengre moro. No karmi nengre. Bikam no wana neng. Swarte pitref na wa nengre. In de iPhone deng. Me begi you no dweng. No wane kweti. No karmi nengre moro. Aka chawan pigi veti. No karmi nengre moro. No karmi nengre. Wan wina blaka man. De wani wasi we de. Ma wina blaka man. We sabi pe u como po. True traffic and blaka. Opo mi blaka buba. No karmi nengre. Wan wina blaka man. De wani wasi we de. Ma wina blaka man. We sabi pe u como po. True traffic and blaka. Opo mi blaka buba. Yeah, anybody can talk popo e baro in Holland. Ala de strana blaka man, ala de blaka man we speak popo sabi. Ano na mak popo nga en for them de da bi sabi tok ma on tout ting confused. So le popo ko take ting confused uno doro dape ma ude dape. Isi de sa roke potanga langa. Sam taki ude dape aroke potanga langa ude no karu nengre baya uno karmi nengre. Atore gwa nga langa mamoko ta torija. Cool. Nalek papa potakeng ba. No karmi nengre moro. Yeye fasi, mi dape, poko dape. En u yeye na plin fanudu de abde igi free. Dus Holland pasi u kasap tak u de dape. We big up ala des masabe wakti. Dat na moro belangrijk sani. Dus u chago doro, u tandu wabun roko. En tegado wani, u samit dape. Ja! Auroke godoro. E wan san dem sap taka roko. Ano karmi nengere roko we potanga langa jasa sarana anegba. En ala fasi popanga en for sena big up gogi ala defense ala desmadi odrape ala desmadi de dape ala desmadi de jano de samota keng ala desmadi de jano de we sena big up gogi e we big up a her organisasi. Salut.